Hier misschien 1000 jongens. 1000 euro. Die valuta kennen wij. Maar wij, die hasanat, die sawab, die beloning, die valuta kennen wij niet. Die is valuta van hiernamaals. Dit is een currency. Valuta. Die krijgen wij. Maar dat is kwestie van geloven. Als ik zeg een cadeaubon van 100 euro, dat zien wij. Oh, mooi, 100 euro. Dat daarmee kan ik heel wat. Maar voor sawab, hasanat, berekeningen, ja, ik zie niks. Ja, wij zien daarom heet dat geloof. Geloven wat de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft gezegd. En Allah subhanahu wa ta'ala zegt, bal tu'siruna al-hayat ad-dunya. Jullie willen dit liever welzijn van dit leven. Wal-akhiratu khayrun wa abqa. Het leven na de dood is beter. En ook eeuwig. Ja, eeuwig is ook in Nederlands woord heel arme taal, ga ik zeggen. Voor abqa hebben wij geen synoniem in Nederlands. Everlast in de Nederlands meer. Sayyidina Imam Hussein en Yazid. Wat was mis met Yazid? Yazid heeft gekozen voor dunya. Yazid heeft gekozen voor dit leven. Oh, ik wil liever koning worden. Sorry? Oké. Yazid heeft gekozen voor dit leven. Ik wil koning worden. Ik wil deze positie. Die kon Imam Hussein ook. Maar hij heeft gekozen voor leven na de dood. Zo beste jongens, wij hebben ook heel vaak om te kiezen. Als ik waarheid spreek, verlies ik heel veel, maar krijg ik ook heel wat. Verlies ik geld, krijg ik hasanat, nekingen, sawab, valuta van hiernamaals. Imam Hussein heeft ons geleerd, als je moeilijke keuze wil maken, volg mijn voorbeeld. En hijra, begin van hijra, dat was eigenlijk, profeet sallallahu ta'ala heeft Mekka verlaten in de laatste dagen van volgende maand, Safar. Die gaat geloof ik 4 of 5 januari beginnen. In de laatste dagen van Safar, de volgende maand, heeft hij Mekka verlaten. En op 12 Rabiul was hij in Medina. En hijra betekent ook nieuwe begin. Hijra betekent ook, als het moet, ben je bereid om offers te doen. Hijra, waar je geboren bent, waar je opgetogen bent voor geld, ben je heel graag bereid te emigreren, naar een ander land te gaan, maar alleen voor dien, alleen voor welbehagen van Allah subhanahu wa ta'ala, dat is niet makkelijk. Want de profeet sallallahu ta'ala sallam heeft laten zien. En dan was het begin van een tijdperk, dat was later in de tijd van Sayyidina Umar. Tweede hadith bepaald, dat is gaat beginnen vanaf Muharram.
denk ik, nu is genoeg. En als er een paar vragen zijn, dan ben ik graag bereid om te beantwoorden. Hartelijk bedankt. Eerst is dan bedanken voor deze bijdrage aan deze avond. Nou, we zijn aan het einde gekomen van deze avond. Voordat we afsluiten is er nog een mogelijkheid tot vragen stellen. We hebben genoeg tijd, dus wil je nog een vraag stellen? Ik heb een vraag hier. Dit is misschien een beetje een ingewikkelde vraag. U had net over het leven, het tweede leven. En dat we daaraan moeten denken en dat we hier zich moeten gedragen zoals Allah dat wil. Ja, klinkt heel mooi. Maar als we nu naar de situatie kijken, naar de praktijk, naar de praktische leven. Ik vind dat dat heel moeilijk is, bijna onmogelijk is. Want als je zo'n perfecte moslim bent, iedereen zou over je heen lopen. Je kan gebruikt worden door wie dan ook, door je vrienden, door familie, collega's, overal. Dus, ja, hoe? Ik heb 2 woorden gehoord, moeilijk en onmogelijk. Onmogelijk, in Engels zeggen ze impossible is the word, only in the dictionary of fools. Onmogelijk is een woord die bestaat in het woordenboek van de wazen. Het is onmogelijk mogelijk maken. Wetenschappelijke ontwikkeling. Je kon je nu orne sectair. Niemand kan vliegen. Onmogelijk. Maar wetenschappers hebben gezegd nee. Wij gaan door. En nu is zelfs voor mij mogelijk om slapend te vliegen. Ik slaap. Maar toch vlieg ik naar Pakistan. Onmogelijk bestaat niet. Moeilijke keuzes maken. Waarom ben ik zo zwak? Waarom word ik verleid? Het wordt ook gezegd, wees de dader, niet slachtoffer. Het gaat niet over criminaliteit, of niet? Dat is iets anders. Wees dader, niet slachtoffer. In plaats van, iemand kan mij verleiden, maar waarom begeleid ik hem niet? Waarom ben ik niet zo sterk? En islam gaat niet alleen over hiernamaals. Beste jongens, wat wij doen, dat is één voorbeeld in sommige gevallen, maar in een heleboel gevallen hebben wij alle voordelen hier en ook hiernamaals. Heb ik goede relatie met mijn ouders? Ja, ik heb hier voordelen. Ook in hiernamaals. Heb ik goede relatie met mijn broertjes, zusjes? Het is beter voor dit leven en ook hiernamaals. Het is alleen maar een kwestie van voor- en nadelen. Alles heeft voor- en nadelen. Maar wij worden soms verleid. Agar maine yahan sach bola to wo nuksan bhi hai. De voordelen zijn meer. Maar soms kunnen wij niet verder dan ons neusje kijken. Een beetje verkijken. Door liegen kan ik heel wat regelen, maar dan verlies ik mijn geloof van. Dan gaan mensen zeggen, word je daar niet als kapoeit maken. Hij is leugenaar, hij is niet gelovig. Waarom? Ja, moeilijke keuzes. En Sayyidina Imam Hussein heeft laten zien, het
was oké. Voor sommige mensen is dat heel makkelijk. Verstandig is, wij gaan zien voor- en nadelen. En islam heeft ons geholpen. Bijvoorbeeld kwestie van gamma en kobbel. Nu weten wij een heleboel nadelen. Maar 14 eeuwen eerder alleen voordelen waren bekend. Geen enkel nadeel. Maar islam heeft gezegd, stop maar. Nu